Iedere seconde op aarde onweert het wel ergens op de wereld. In onweerswolken bevinden zich elektrisch geladen deeltjes. En door woeste bewegingen in de wolk ontstaat er een elektrische lading. Je spreekt van een elektrische lading als de balans tussen negatieve en positieve cellen zijn verstoord. Als de spanning te groot wordt, dan moet er een ontlading plaatsvinden. De meeste ontladingen, zo'n 80%, spelen zich af in de wolk zelf. Maar soms wordt het spanningsverschil tussen de onderkant van de wolk en het aardoppervlak te groot. En dan slaat de bliksem in. Bij een ontlading zoeken de deeltjes elkaar op via een weg met de minste weerstand. Dit is meestal een grillig pad en dat zien wij als de bliksemschicht. De bliksemschicht is feitelijk de vonk die overspringt om het spanningsverschil op te heffen. Soms zie je heel duidelijk dat de bliksemschicht flikkert. Er zijn dan meerdere ontladingen achter elkaar die via hetzelfde grillige pad lopen. De bliksem is een onwaarschijnlijke hoeveelheid energie, waarbij ook heel veel warmte vrijkomt. De binnenkant van de bliksemstraal kan wel 30.000 graden Celsius worden. Ter vergelijking, het oppervlakte van de zon is zo'n 5500 graden. Jammer genoeg kunnen we de energie van de bliksem niet opvangen. Anders zou het energieprobleem in de wereld in één keer opgelost zijn. De hitte zorgt ervoor dat de lucht bij de bliksemstraal enorm uitzet, waardoor er een schokgolf ontstaat in de lucht. En die horen wij als de donder. De snelheid waarmee licht zich verplaatst is vele malen hoger dan de snelheid van het geluid. Om ongeveer in te schatten hoe ver het onweer van je vandaan zit, kun je de volgende rekensom hanteren. Je ziet een flits en 3 seconden later, dan hoor je de donder. De bliksem zit dan ongeveer op 1 kilometer afstand. En iedere 3 seconden is namelijk 1 kilometer.